No way. Jim ang os vip vindut. Hakke seo díist. A chovallig. Ben sa storas a rí na bigas ac am Jane narut a van a tavark. Van mahad het fergen jeun je hiel a Paulus Klaper Flanders, sgun Karl van Jercha ach gefeiige peasferring in de doge het dachi. She a land fit for heroes in Gaelic of Creole des Vleting. Agus an est, Davlein Diek en Jeishan, wat het een Gaelic Hollande me jedig houd. Ga hier het 50 uur gerentje niet eens naar herre, koop more talven je lekker zeggen dat zo'n krochtje naar horst kunnen zetten dan een hiel. Maar hoe het jonig, ach jelle me jedig houd. Kerstmaal, hoe het in het pialle met hij? Dag uur, konjers nog goer. Agus toshig je ille het jullen garam horrig skarrestai. Hun? Ja. A tree. Squishing and chocolate. En jij nog achter je vleefat, de duinje bikken. Hij het loog. J-fuck! Clown monarch! Tot jou! Molly Bachana! En dan zie je kan met je kruim af. Met een stoere wonkie asef. Zet je nog gestoziger? Een ballenzaak niet aan de haast. Zo. We stonden er als je kunnen kregen. Wat zit je heen dan? Ga maar in je hozen. Dan mag het je in het duw. Kijk naar het. Dus je gewoon. Gaat je een maag in je garm zo lekker schachet. Wie wordt er nou nog eens veemelgen? Roeten. Steen roeten. Twee vissen hakken ze gunje. Panichen, zeigen, pies lijn of stogen. Wie visak het kussen jeet je aan. Ga visak hem ze doen roet. Steen zijn. Ha, nog heel sky het alle gassen gestegen zo les heen. Zijn u niet kindje. Sit down. No English, Findlay? Huh.
There's the surprise. Sit down. Sit. Stand. Sit. Stand. Sit. Stand and sit. Now, ladies and gentlemen, will somebody give me a price for the minister's desk? Will somebody give me 2 shillings for the minister's desk? Fashaun vinnish dit scaristai fatig yn ffosi. Siapawrangach a fan event. Gamana porkin a hain. Squeckes, ro car like a shen, the acharach bash fanstit care. Picken vies and a join a pansha. 3 and 6, I'm offered here. 3 and 6, 3 and 6. Any advance on 3 and 6? Could the voundrach Adele, de be gefudichi as avanse, agus go reichki could ge count darnish and there. Ge mi ostanach gaat to admission on a roof. Van mische as a skull on a hiet law. Toshach, toshachi, mulder. Twice and gone. Don't ever let me catch you speaking that language inside the school again. I'm not finished, George. Hold them out again. Together! Please, miss. The postman is outside. Go back to your desk. I won't have any of you speaking Gaelic in my classroom. And now we come to lot 34, this fine oak side table. Ladies and gentlemen, will somebody give me a price for this fine piece of furniture? Do I hear 5 shillings? No? No? Is gegaan toen je pjauwake vachtel kerst? Do I hear 4 shillings and 6pence? Come on now, gentlemen, make me an offer. 4 and 6? 4 shillings. 4 shillings I'm offered now. Any advance on 4 shillings? 4 shillings I'm only bid. Any advance on 4 shillings? 4 and 6. 4 shillings and 6pence I'm offered now. 4 shillings and 6pence. Now, Findlay McDonald, I hope you're going to be more sensible than your classmates. Tell me who stole the belt. Who stole the belt, Findlay? Who stole the belt? Who? Oh, this is ridiculous. Molly, come. Molly McSween, are you trying to be funny? No, Miss Selby. Then walk over here. I want you to ask him if he knows who stole the belt. Hij feinach, if Lisa get korig tjun strap. Agus me Jesus toch ik wil. Maar hij een ballichust in de school. Ask him if he knows it's a sin to tell lies. Hij feinach, if Lisa get grepiach gegaan wie kiesje vrieken. Sjoet, krante jaun. Ask him if he knows that liars burn in hellfire. Hij feinach,
If you listen it, can change ballich if it's skish vrieken. Gaan de loch heen. You disgusting! Go home, boy. Could you use the chinning a show and arm show bar? Because on the hill was a skull. Oh, hot, come lacht. We seen a tachish win uluk or ground. Son the hacker in there root goes here, blah, having on a skull. And the hacker hen, Gun Jacob. Maha, hacker. Ah, Coro, who's Karen, is missing. Ach, Jake and his mommy. Oh, furikus horst. Smeun je chemische roetikin. Chara farrek me waarheid getukje ga me rochtige machas a skal. Smeun ich me hennet et roetikin. Dream fallasig ne ba. Ganyans mar a chaim anarige, chud misio la shachat cha sanna sa bheith díomna me bheithe, agus la a bheith cheast cha cútramach. Chum torra na bar sinne an a nímas an a banne agus an a grúas uachgar san ime bliona. A chanig tíolach áraid ile isteach gan a dachi id an gerab lá. Skep nach dúil me bhainhead na séichin na na panichin na bheith an dúd, Hiel mahad ash voor roep bewensen, le oogtige wa charst geloog var. Kaarntje jouw lorigen, een vrosnig, maar mag venemne, vat morgen. Kijk, just een beetje naar mijn hessen van de hoofd. Wat je na dat in huwelijk. Wat kokkelijk moord maar. Dat er in de Sasselig en in de Spanisch. Ga je roertje goed in de Spanisch. De water vier die fijn gaat je met je kille toe alapen. Kan ik jedig studden voor hoe was ik. Agus ga ik moord en kan een lang kokkie jagen. Dus je ik nou zien wat. Sinna bhaid an las a bhalas, agus bhaid sé híos cruneach a fiú, ag braith a chlátaich na a chonaicí cá duine sin go cheese. Agus cheann daile na gopa brág, agus a gúil na chamnalice as na as. Nu sé badal nach gas de caidal le van a rönich, agus cúci bheachia, a bheithachag agus a hirimachag. Sa na nuair sin a bhuichi gur é seáil na dat beg chwach an ór a van. Sgur fachgal Gaelic na seán. Stay hachtelga. O, gwyl mach ni. Ddim yn fydd yn gas. A tjeol i ddechéil a hyrig ffosad. Agus fa tjölach mórach. Ach, ma fa fresgwt y mag ais yn chor mag ang hwyd chwanig. O, fa cwysyn y gaharach ag yn orsyn agus charwaid ad yn y hwch gyda niach na cyddill fan. Gwyd yn gwrdd yn ysyn ddwg sgat na dyni. A fa gyniach gach o fata di Canada,
sy'n ysgadwch gyda had fod tolill dy fi tinig sio ysgarista. Gael ni gwrs gyda ni mi hen, agos dy fein, agos dachad. Mae lich gyniol yda sy'n agos yn jef bos e. So mae sy'n sio fel a dy chwydioch gyolwaith, agos awys yn ysdi tinig achig. Nesje, mae fi eisiau mwgal a ti gyda fy gog yn iapi cha tra. Ciast, sian, mae fi eisiau mwgal. Tyg sy'n i gael esbig. Rwys dy fami, mae'r abiws yn mwgal nach ywt y ffwydach ac yn i ddysg. Ciast? Cos yma chytio o golydd? Ha fi bal eich fi gydol gwreidach. Je han reidach? Nie, nach a lysagaf. Ha ma ha siawr dy cheili. Nodd halian yn ogas o'n pose. Fe mi'n balach cyd dain fo ahar ni hinig. Sbi eisiau i fiach y chwylyd dyn i gycwydam. Hiwl. Sean Leatherson. Tros liad y roed ffwrlis. Fe ma si fi mwgar. Nach sy'n efo frost nach cwyd i gynnau i chedig a sordi. Halen je fisk ar hand. Cynjach by casg leawr heimis. Och, a nickel tro. Na gaisen. Hwle cael casg leawr. Ha, ban je siwch gys o chwyle cael as o ffeisa. Sa lof o'n i hyd maw gairi. Kijk die schemes is geen een ballig. Ach, koin te vallig hoe. Toffee Bo! Gosana gaat iets kan weten. Smish of her na painshig. Ze ook gelijk gegaan. We hebben verder aan doen pauze nog kwijt in Rietjach. Mijn pa is de kwijt Mali. Kom maar daar, Shin. Ga Neil, heb ik klaar dat ik als bij het pauze staan met hen. Jimmy en Marcel nus gaan we nog in mijn haar. En in deze posten is het iets gewoon eten. Right, dan heb je het. Ze vinach.
Gatti, Politonia, so ye she never goes socket, screw she never voted. Holy shin goes soon, dog joke, yeah, get back, Coscan, green. Gast, na beetje gama. Nes eerste de show. Am is seo noch gehaartjen. Ska me jo charatje Seamus. Gaan noorin je heen bij alaar, jongens kan het trangs goed drie, bellen toch al kuurs juur. Drieach ga ik hem aanhoeser. Is hij zijn en vrieallig glonjig. Kan je. Am is seo as ali. Zo'n jammer. Nesje, zij jo Jemes wie eentje. Shenach doe de terug lijntje. Stee golenjes en Jo Haraun. Stee waardes. Ach biro hoskala komen. Ach veel kan uitje geef ik wel ja alles maar ik Seamus het erg. En dat vat ager zeden niet. Is gaat door de zoekje ventertje haar. Je schrijft kwikje waar en je gaat zitten. Oh, gaat door. Maar zin. Is een meroon gerichtje doen ze hakken smal. Wat toschig gaat jeder. Hisses de trog woed. Is nog taranje haket. Jo eer. Had ik zo in mijn kader. Dan ga je me toch rijden haast als de boer. Dus wat ze zijn je gaat je idee worden als je me grijpt. Ach, wie bijna je dan maken nikker oorse pie. Bin graag om die kunnen maken. Shower ik het again. I wish you fall off. Aun je relakken. Teba mi die bedoelen om al heen. Ach, maar werd de garretje Seamus gonse kelftenis. Kijk, hij daar zit je, koeremig, is gevaarlijk.
Stoch go gealach mit die. Oh, zo. Neem ik geen toch. Zijn jullie wel eens? Oh, hallo, gejast. Georgie. Kun checken zo bij. Georgie, Erik, zo schemes. Thorsten, just launch a Hamish or Svan. Seamus of his man. Livestock? Sure. Is de geladonga boost. Waar ik daar naar heen is, dat de pauze ik nog loop. Papi, que son las cocunacañas? Acuna gai gelesp, sus gelespik, wel al dolly geles wasken. Een puurtje acuna, papi. We gaan maar zo'n konjena. Hij werd me kret tijnge bij de gatocht, jongen. Was een doyen bij me. We gaan maar kunnen werken. En je zijn gaan een mammeke daar. Jo, misje. Kusan ga je hem kunnen. Jongen, iPhone in agonas. Seamus has been patient. En de meesten is na blianach an seachad. Slik ach taran je hoek mahe dat spaal na bjarstje, big en big. Hás ik súil le gaharach. Éile nid a náid, agus cairsnach imimech, I bhan eiste cin fa bhua in dáin bhó. Would you like to have a go? What do I have to do? Ah, there's nothing to it. Here, come here and wave a yard or two yourself. And you'll be able to tell all your friends that you're wearing a tweed that you wove yourself. Oh,
You have a seat there. That's it. And lift your lovely leg, that one, up on there, that's it now. And your other one on here, just beautiful. And you push away as hard as you can. That's it. That's it. Just as if you were striding up the Black Forest. Sin yn nes i gwyl. Sin u hyd. Cem yr had y chael? Nes i dy greim. Cael sy'n bi? Lama goed, Mrs. McDonald. Lama Gruth hen cwjach gali. Ach am idw lich ani'r cali ar am ydw. Nothing in my sporan today, I'm sorry. Ish, Danish. Plenty bargains. And it cost you nothing to look. Charo isek dynje le king, katjassen danik ali. Ach va chulle fassen van gdeineke en se wekke voor jende gaat. This is no good. Too expensive. This is for the town and the lady in Stornoway. But you feel it. No good. Too like the one Mrs. McCooish bought. Wait a minute. Did Mrs. McCooish buy one of those? Can I have a look? No good for you. Too expensive. Right colour for Mrs. McCooish, but wrong for you. It is nice, though. Can I have a look? Sure. But not right. Mrs. McCooish more, Stouter? yes. English no good. Mrs. McCooish more stouter. Here, try this one. I'm sorry, Ali. I just can't afford it. Tell you what then. Call it 2 shillings and 6pence. No, Ali. Perhaps another time. It is lovely, though. Is je moed, Geetak? Hey, Alan, ja, die doen. How are you, Ali? Haguma. Very well, Mr. McDonald. Doe het ook gezellig, maar. Ik heb er heen gaan. Je hebt wat er geur. How much is it, Ali? 2 shillings, Mr. McDonald. $1 shilling now, and the rest when I come back. Wil ook eentje, Jaan?
Hij is hem gekansen, dat ik het. Ciao zo. Verbrooks aan de Manchester. Geer die samples de glo herrig. Sera, mijn goosjes na patronish, kun je stay aanstaan. Agus kun pijken ma. En we told goed ik een patron check. Had je een kronke, you? Goed, de wolle met z'n zonnigen. Shamaha, ach, wie vijfgelach. Eeuw, wai, een gloei. It's a fine day for it. Look out, go i casgyd o'r yn est o'ch stian. Hawdd nhw ma hen. Doch, gyda nest. Shennu. Shennu, Shennu. Shennu, Mrs. MacLeod. Shennu. Don't you worry now. Everything's going to be absolutely... Mrs. Mackenzie, what's that word again? Fine, Doctor, fine. No. I mean, yes, everything's going to be absolutely fine, but what's the word for fine again? Tuchte, Doctor, tuchte. Tuchte. That's it. Tuchte, Mrs. MacLeod. Everything's going to be tuchte. Just you wait and see. What about a banana? What about it? Oh, have you got a word for that? Of course. We've got a word for everything. Well, what is it then? Damn it, I'm going to master this language if it's the last thing I do. What's the Gaelic for banana? Banana. Banana. Oh, the head! Look, Mrs. Mackenzie, the head's coming! I know, Doctor, I know. It's a strapping boy, Mr. MacLeod. Ballach Tappy. Ballach. Oh, Ballach Tappy, Jacob. You should be very proud. Oh, yes, I am, and proud of herself, too. You'll not refuse drown with a bangage, I take it. A small dram.
Sláinte. Slángevar. When do you think I can let her have a bit of the cock? Please, miss. Excuse me, Miss Dalbeath. Where's my daughter, Molly? Inside. She felt a little unwell. Leis an dul racail ar cuid chláinne colna sé donas crétar seo. Hat go látha leis an nóch. Excuse me, Miss Dalbeath, but don't you think the weather is a little unsuitable for holding classes out of doors? Right. School is dismissed for today. Chan er G chláirt an go bhíad Mr. Brooks out in Manchester. Sin úrút cínteach. Natuurlijk wij dat een skilling roogak met akken een feest van de minje. A sin ceasca leoríon. A bhain sacam sa go feimie na de bhesacat. Bij hem zijn een paar aan de jachers. Dat leuke weken woon. Is naar de rechtsen, ja. Bij zijn ceasca leorkas dik had ik het geloof. Oh,
Alice dat ik me zo het. Oh, sta bij, Joost. Ga je bulloch haast go you. San I don't go in Inverness County Council. Uachdar. Aye. San I mijn dochers computing en fakkel a campaign shots of WWII. Kan could ik doen jullie an enem die. When an education committee. Sound. We, the undersigned, demand the replacement of Miss Dalbeath, schoolteacher, Scarista, Isle of Harris, at the earliest possible convenience. O piarcam alle tönje Gianna mi giorni. Je gras for a sullivan, Joe. Is tussen je ha van vivoantach, capivantach, Janus. Ha singe noor elet in crane call agus an. Janesh. How, Mr. Brooks? Fernan Clóchtin? Van mij het de voorstrafisch Karanavarasach. Parsel en de Falovskid frekkers de Chinerash. Vrienden ruw aan de stoorne weg. Zijn jatsen in kwijt in de polish aan de Manchester. Ga je het gewoon in Dulles? Agus wat houdt je baan Falov? Ga wanneer get de Mr. Brooks? Ga roi eke ach het malers aan pik en jachkingen. Am is het al Jan of balkum thee. Ga mag ook tjennig het woord te draast de Jan. Konig. Ook mijn gouden klanje. Hij hoort de dreamne binnen, gelonnie. Ga douchen zijn. Ze schimmen ze erin niet. Gewoon nog lekker malen kunnen kerst. Maar ik is een feestje. Doen grote cats join een paar jongen. Wat kun je nog het? Oh, waar? Scoor daar voor dag. Kerst, jeder moet net twee keer. Ga er zijn. Ga er gaan. Zat gassen, mag het zo.
is een al jaren bijaan. Je laat hem ze brengen, die hij nog goed is pannig het kreetje. Gaat je ze willen maal toch heen? Dan loop ik op twee. Recht in je deur, spijs in je maal. Agus een koor. Nou, zo'n bier nog even nog. Zeg, verder naar Padden. Padden. En maar afkatee. Met de jichtje. Stil geschien zwating. We zeggen ze dat je het hem wist niet. Hé, Lazarus, wat je hele?